Ja. Dag, Victor. Nee, zeg jij dat? Stoor ik niet? Nee, tuurlijk niet. Kom binnen. Sinds wanneer zeg je terug? Nog maar net een paar dagen eigenlijk, ja. Je ziet er fantastisch. Zeg je zwanger? Ja, 6 maanden. Allee. Mag ik? Ja, tuurlijk, sorry. Zet u. Hoe ziet dat af? Ja, ik heb wat minder goed nieuws. Da-da-da-da-da.